tikkeltje intellectueel misschien, maar... Ja, ik vind nog altijd de beste karakterisering van Erik Peters, oftewel de Onderpater, dat hij in 1978 een CITO-toets heeft gemaakt. Bestaat nog steeds, een CITO-toets. Advies gymnasium. Je spreekt voor je beurt. Oh, ja, heeft dus, zoals ik al eerder zei, heeft hij een CITO-toets gemaakt, foutloos. Ja, het eerste klaar. En de publieksvraag is eigenlijk, hoeveel kinderen in Nederland maken jaarlijks de CITO-toets foutloos? En dan, of ze als eerste klaar zijn, dat is geen criterium. Zes. Twee. Ja, maar waarom zit in het onderwijs? Die heeft het goed, inderdaad. Ik heb altijd geleerd dat het gemiddelde 4 is in heel Nederland, foutloze CITO-toets. In 1978 was hij dus een van die 4 kinderen. Ik hoor een klaterend applaus, als het ware. Ja, zeker. Ja, dan lijkt me nu het gewezen moment om over te gaan tot de uitreiking van het eerste exemplaar van het boekje. Een mooie tijd voor antwoorden. Deze is voor jou. Zal ik even een paar quotes voorlezen? Oh, wacht even, ik wil even zeggen. De bedoeling is dat jij zometeen even wat moppen gaat... Eén te maken. Hey, vijf! Je hebt er toch niet voor? Ja, maar één. Hey, je hebt er 5, hè? Doe even 2. Dat was de opdracht. De andere 2 doe je dan... Ja, maar jij kent er van vorige week al. Nee, dat weet ik vergeten. 5 nieuwe. Oké, Anton gaat zo meteen... Ja, het is best wel gedisciplineerd hier. Het gaat best wel rustig aan toe, moet ik zeggen. Anton gaat zo meteen het boekje uitreiken. Ik wil nog 2 dingen zeggen. Eerst is dat artistieke mensen bij dit soort gelegenheden elkaar op de wang kussen. Dus ja, doe je voordeel mee. Bij je achterstuk. En ja, dit boek wat Anton nou in zijn handen heeft, het is een boek waarvan Philomena zei. Nee, dat zijn er niet over boeken. Jawel, toch wel. Ze zijn het over boeken. Nee, je moet blijven slaan. Ze zijn het ook over het boek. Ze zijn het over het boek. Philomena zei over dit boek. Ik heb nog nooit iemand gezien met zoveel voorvocht. Ik ga het dadelijk even corrigeren, maar doe jij maar. Oké, dit is het moment waarop het eerste exemplaar gemaakt is. Dit moment. Ik ga het even corrigeren. Wij hebben een aanval meegemaakt met een aantal mannen en Philomena. En zij zei over de opper, je moet blijven staan. Je moet wel dicht bij hem blijven staan. Ik ga bij mij staan. En ze zei letterlijk, ik heb nog nooit iemand meegemaakt die zoveel voorvocht produceert. Klopt. Twee condooms daar. Op een paar, ik ga jou het eerste exemplaar overhandigen. Het eerste boekje in Nederland dat alleen maar uit QR-codes bestaat. Ja, ik zou er nog wat voorlezen uit dat boekje van. Ja. Ik geef het je nou en dan laat ik je gewoon doen wat je wilt. Oké. Ik ook een mop, hè, dan. Ja, woe! We beginnen eens met het. Vierkantje, blokje, spatie, dubbel blokje, spatie, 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 blokje, spatie, blokje, vierkantje. Oppenpakken, hoe gaat die aardappel in het echt dan? Nou ja, komt een man bij de groenteboer. Hij zegt, doe mij anderhalf. Nee. Hij zegt, doe maar aardappelen. Zegt de groenteboer, 1,5 kilo wat? Ik heb zal met een nieuwe beginnen. Ja, ja. Ik vroeg gisteren aan Marie Verhaals, ben je al naar Nova Zembla geweest? Zei ze, nee, ik ga liever naar Torremolinos op vakantie. In België zijn 4 politieagenten omgekomen. 2 bij een overval en 2 bij de reconstructie ervan.
En nog één die ik kan herinneren, maar ik wist niet dat hij in het boek stond, maar Frank heeft mij gisteren op gewezen dat hij in het boek staat. Hij staat er wel degelijk in. Ja, maar toch wou ik hem vertellen. Wel degelijk staat er wel in. Het is wit en het zoekt iets op de grond. Artsen zonder lenzen. Nou oké, misschien niet al je kruiden. Nee, precies. We waren helemaal die twee was zonder lenzen. Oh ja, dat is goed. Oké, ik ga maar weer lekker op die plaats. Ja. Woehoe! Ja, nu was... Hallo, Soulfood. Hey. Hallo. Ja, nu was het tijd voor een muzikaal intermezzo. Alleen muzikanten zijn we niet. Ja, de volgende persoon op het programma is op zich wel een hele interessante man. Terrasbioloog Gert Bruning. Die gaat even iets vertellen over de biotoop van de oppervlakte uit het blote hoofd. En hij gaat dan vol in op de melanistische visie die er op die biotoop bestaat. Oh.